Bob maakt kunst. Wat een heerlijke dag voor een wandelingetje, zei Bob. Eeuw, moet je die spillepoten zien, zei Kat. O ja, het lijken wel stokjes, zei Uil. Wat heb jij spreterige poten, riepen de andere vogels. Bob werd er heel verdrietig van. Hij keek in de spiegel en zag enkel zijn dunne poten. Toen kreeg Bob een idee. Als ik veel train, dan worden mijn poten vast dikker. Hij ging naar de sportschool, waar hij allerlei oefeningen deed. Maar hoe hard hij ook trainde, hij kreeg geen dikkere benen. Ik weet het al, als ik veel eet, dan worden mijn poten vast dikker. Dus Bob at en at en at. Maar zijn benen werden niet dikker. Enkel zijn buik werd dikker. Bob had nog een plan. Met deze kleren kun je mijn poten niet zien. Maar nu voelde hij zich een beetje voor gek lopen. Toen ging Bob gewoon maar een heel eind lopen. En daar in de verte zag hij een museum. Hij bewonderde de schilderijen aan de muur. En toen, plots, kreeg Bob inspiratie. Hij zag allerlei kleuren en vormen. Bob haalde de verf tevoorschijn en begon op zijn snavel te schilderen. Op maandag schilderde hij allerlei kleurige patroontjes, zoals Matisse. Oh, wat bijzonder! Ongelooflijk! Die durft! Kijk al die kleuren, echt briljant. Dat is pas kunst, zei Uil. Op dinsdag schilderde Bob felle spatten zoals Jackson Pollock. Wow, wat een supermooie snavel, zei Kat. Dus nu schildert Bob elke dag iets anders op zijn snavel. Bob laat die mooie kunst op zijn snavel graag zien. Hij maakt zich geen zorgen meer om zijn dunne poten. Eigenlijk is hij best wel trots, ook op zijn poten. En soms vindt Bob het leuk om zijn snavel gewoon rood te laten. Wat loopt hij elegant, zegt Uil. Ja, wat een mooie poten, zegt Kat. Heel minimalistisch, zegt Vleermuis.